Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het nieuws van zaterdag 16 december. Na een brand in een woning in Vlissingen is in de nacht van vrijdag op zaterdag een overleden persoon aangetroffen. De brand in de Anjelierenlaan brak rond 1:30 uit en was vrij snel onder controle. Kort daarna werd in de woning een stoffelijk overschot gevonden. De recherche heeft onderzoek gedaan en sluit een misdrijf uit. Mogelijk gaat het om een noodlottig ongeval, aldus de politie. Na 45 jaar valt de doek voor de CNA in Middelburg. De vestiging was in 1978 de allereerste winkel van de keten in Zeeland. Vanaf het begin trok de CNA trouwe bezoekers. Ik zal hem heel erg missen. Ja, ik koop er altijd bijna alles. Nou, omdat je hier ook heel veel kon krijgen wat niet zo duur was en ook koopjes en toch goed. Naast de gunstige prijzen zijn de vaste klanten lovend over het personeel. Zij mochten vandaag helaas niet voor de camera, maar kregen nog een laatste groet. De dames zijn ook heel fijn en lief om me te helpen. Ik zit nu al een tijdje in een rolstoel en ze hebben me altijd heel goed geholpen. Vooralsnog heeft de CNA geen plannen voor een nieuwe winkel in Middelburg. In het pand aan de Lange Delft komt waarschijnlijk een andere kledingwinkel, maar van wie is nog niet bekend. Het aantal klachten over houtrook is in Zeeland sterk toegenomen de afgelopen jaren. Het zijn er inmiddels honderden. De familie Pientka uit 's Ravenpolder spant zich al jaren in om de overlast van houtstook tegen te gaan. Dieter Pientka is niet verbaasd over de stijging. Een stukje bewustwording onder de burgers is wel groeien, hè? Dat merken wij zelf ook. En ja, ik denk dat er ook steeds meer burgers zich gaan inlezen op dat gebied. En dan ook eerder geneigd zijn om een klacht in te sturen. En ja, ook vanwege het feit dat de houtstook aan het toenemen is vanwege de hoge gasprijs, ja, kun je natuurlijk op je klompen aanvoelen dat ook de overlast zal toenemen. En dat meer burgers ook dan geneigd zijn om een klacht in te sturen. Omroep Zeeland sprak met mensen die zeggen veel last te hebben van rook. Sommigen verhuizen er zelfs om. Maar niemand wil voor camera reageren uit angst voor ruzie met de buren. Praten over de houtklachten van je buren is gewoon heel erg lastig. En mensen stoken ook met een bepaalde reden. En ja, het kan ook economische redenen zijn, dus dan is het gewoon heel lastig. Dat je buurman dan zegt van ja, ik wil liever dat je stopt met stoken. Dan raak je zijn portemonnee, maar de buurman met klachten, ja, die staat dan met zijn rug tegen de muur. Pientka hoopt dat de overheid mensen gaat wijzen op de gevaren van houtstook. Het is namelijk niet alleen schadelijk voor de buren, maar ook voor de stokers binnenshuis. Voor de overval op een juwelier in Goes van afgelopen augustus is zaterdagmorgen een derde verdachte aangehouden. Het gaat om een 28-jarige man uit Goes. De overvallers drongen op 2 augustus de winkel binnen en gingen er vandoor met meerdere horloges. Eerder waren al een 22-jarige man uit Goes en een 23-jarige man uit Den Haag aangehouden. Zij zitten sindsdien vast. De PvdA-leden in Vlissingen hebben het vertrouwen opgezegd in fractievoorzitter Francis Oreel. De positie van Oreel staat al enige tijd ter discussie. Het was voor het eerst dat de leden hun mening hierover mochten geven en de meerderheid vindt dat ze moet opstappen. Oreel liet tijdens de vergadering weten niet van plan te zijn op te stappen. Lekker, ik smakelijk. Een bijzondere kerstlunch vanmiddag in Hotel Kamperduinen met vrijwilligers en deelnemers van het Maatjesproject van Humanitas. Deelnemers doen 1 keer per 2 weken iets leuks met elkaar. En vandaag was dat een gezamenlijke kerstlunch. Vlees met stokjes, dat is satésaus. En smaakt het een beetje? Ja, Hoe vind je het om zo'n kerstlunch te hebben? gezellig. Ja. En heb je het leuk met je maatje? Ja, Ja, we gaan vaak op pad. We gaan eens per week hardlopen. We gaan fietsen, wandelen en af en toe komt hij bij mij eten, de pannenkoeken, of we gaan naar de film. Ja, hartstikke gezellig, leuk. De vrijwilliger neemt het initiatief in overleg met het maatje en dan doen ze gewoon leuke dingen. Dus het is gewoon een steun in de rug. Nu zijn jullie nog niet in heel Zeeland actief. Jullie zouden wel meer vrijwilligers willen hebben om wat meer mensen te bedienen. Want er zijn aanvragen genoeg, hè? We hebben goed contact met de zorginstellingen, Cerelo, Philadelphia, noem maar op. En die weten ons te vinden. En we werken nu in de Beverlanden. 1 in Schouwen-Duiveland, Walcheren, waar we onze maatjes en de vrijwilligers hebben. En we willen echt best wel Zeeuws zijn, ja.
In totaal genoten zo'n 100 mensen van de speciale kerstlunch vanmiddag. Deze Agri Agaba uit Poortvliet is de snelste van de 500 deelnemers bij de Aagte Kerkenrun. Hij wordt achtervolgd door Danny Huibrechtse uit Westkapelle. Maar Agaba is als eerste op het strand. Balwind in het gezicht. Zware omstandigheden, geen groepje om in te schuilen. Is overgeleverd aan de elementen. Dat geldt ook voor deze Huibrechtse, de winnaar van de kustmarathon in 2022. Hij is in de achtervolging op deze Agaba die het eerste het strand afgaat. Duimpje omhoog. Het gaat nog goed met de geboren Oegandees. Hier zien we hem bezig aan de laatste meters van de Aagte Kerkenrun. Knap gelopen, mooie overwinning voor Agri Agaba uit Poortvliet. I'm really happy and I hope to do more better than this. Because I really feel it's just the beginning when it comes to running. Je hoopt altijd wel dat je kan winnen. Ik wist dat de uiteindelijk nummer 1 ook meedeed. En wist ik wel dat hij toch wel een niveautje hoger was. Dus dan hou je er wel rekening mee dat de eerste plaats wel heel lastig wordt. Maar ja, goed, als je start, dan ga je het altijd proberen. Maar het werd nu al snel duidelijk dat hij inderdaad zijn goede vorm had meegenomen. Grauw, dat was het vandaag. Er zat veel lage bewolking. En hier in Vlissingen zie je de top van het gebouw in de wolken zitten. Op veel plekken was er ook matig zicht door hele fijne motregen. Toch werd het nog een graad of 10. En voor vanavond zit hier vrij weinig verandering in. Het blijft bewolkt, maar wel droog. En de temperatuur die zakt nauwelijks terug naar een graad of 9. Morgenochtend is het ook nog bewolkt, maar rond de middag zien we vanuit het westen opklaringen de provincie binnentrekken en krijgen we een hele zonnige middag. Het wordt een graad of 10 met nog steeds een matige wind uit het zuidwesten. Dan de vooruitzichten. Maandag een bewolkte dag, maar overdag wel droog. En dinsdag trekt er een kern van lage druk over ons land en die neemt een frontaal systeem mee met veel neerslag. Een regenachtige dag dus. Wel is de temperatuur met zo'n 10 tot 11 graden voor de tijd van het jaar vrij zacht. Vanaf woensdag lijkt de wisselvalligheid de overhand te krijgen. En wat de temperatuur dan richting het kerstweekend gaat doen, dat is nog onzeker. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online in onze app en ook op onze website. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en misschien wel tot zo bij Zeeland de Week.